Kreeft mensen. Oké, dus Kreeft, daar is heel veel problems, heel veel issues, zorgen. De einde voor een tweeling. Een tweeling wordt kapot. En is door Juli Kreeft dat deze tweeling wordt kapot. Dus een tweeling is in heel veel problemen. En heel veel rechtszaak, problematische situatie met geld terug te betalen. Jullie kreeftmensen zijn in een heleboel problemen. Dus we gaan even kijken. This is the energy of the geen success. So we gaan van jullie kreeft krijgen some sort of a news, geen success. As steervrouw now recognize what jullie kreeft heeft gedaan. En als steervrouw staan stevig in zijn schoenen en leven op heel veel informatie. Als we bekijken the energy of the magie, geen succes voor een boodschatte person. Mensen recognize dat een stier en een boodschatte person aan de waarheid niet gesproken. Mensen krijgen inzicht en recognize dat een stier en een boodschatte person hebben niet de waarheid gesproken. Geen nieuws. A cycle is now over omdat mensen recognize dat de informatie van een vispersoon een maakperson heeft access data en informatie van een visman en verbruikt het. En daarom die pak een boodschappenperson die recognize dat on a boodschappenperson computer is zoiets als een maakperson zit samen met een visperson en access data en informatie van deze person computer en geeft het aan een boodschap en direct pak deze mensen verdriet voor een steervrouw en verdriet voor een ramman omdat mensen in authority recognize how a ramman have a nieuwe start gekregen en deze ramman have falsify informatie en data en mensen ook krijgen inzicht. Geen goede nieuws voor jullie kreeg with some sort of a rechtszaak met een vis en een stier. Een vis en een steerman now recognize dat jullie kreeg en de waarheid niet gesproken. Een vis en een kreeftman recognize omdat een steerman gaat even nou vertellen en werkt samen met de corporation om een situatie op te lossen. Een steerman is zeer boos omdat een weeskal-vrouw heeft een steerman gevraagd om iets te doen. En betaal een steerman iets te doen. En een corporation institution is nou achtergekomen wat de weeskal-vrouw heeft gedaan. Dus een problematische situatie en heel veel verdriet. Verdriet voor een ramman en zijn vrouw. Verdriet voor een ram en een stiervrouw. Verdriet voor een boodschatter, omdat deze boodschatter nou is in heel veel problemen en een heleboel verdriet. Verdriet voor een nieuw start. Mensen recognize that jullie crave for some sort of a new start en betaalt een weeskal om iets te doen. And now the corporation of an institution recognize that jullie crave was niet goed bezig. Hier zit another corporation institution. Verdriet voor een waterman person en voor een steer person. Omdat een waterman person en een steer person create some sort of a problem. Omdat een weeskal heeft ze betaald om iets te doen. En ze is nou kapot. Dus als je recognize, dames en heren, crave mensen, er is heel veel verdriet. Some sort of a news komt voor jullie crave mensen in deze week. Dat is niet goed, want heel veel van jullie crave mensen hebben gehoopt voor some sort of a nieuwe start. En dat gaat niet gebeuren. Als we bekijken, heel veel van jullie crave mensen hebben verdriet met de situatie met de ram. Een stiervrouw nou gaat alles opgeven over een boodschatter. En een boodschatter wordt opgepakt voor wat een boodschatter heeft gedaan. Een vismensen nou recognize dat jullie crave had data en informatie van ze en hoe jullie crave hebben het gekregen. Mensen komen daarachter. A steer person recognize wat een Leo heeft gedaan en een Leo, een steerperson, nou hou vast aan een Leo, omdat een steervrouw nou recognize dat een Leo is niet goed bezig.
Problematic situatie voor heel veel van jullie, dat is in een relatie met een boodschatter of een Leo. Een maag is in heel veel problemen gekomen door jullie Kreeft. A basic person moet heel veel geld kan even terugbetalen. Die nou recognize that a basic person at a corporation betaalt om a basic person at a young stier betaalt om iets, some sort of a data informatie te ontvangen. En mensen nou recognize wat deze person heeft gedaan. Communicatie levert op wat een ramman heeft gedaan. Verdriet voor een ramman, omdat de ramman wordt gepakt door een corporation institution. Mensen nou krijgen informatie en een corporation nou recognize wat een weeskouwvrouw heeft gedaan. En ik zie dat management zitten ze zaken en ze business te beschermen. De rechter komt keihard op een ramman en jullie Kreeft dat het kan collaboreren met een ramman om een steenbok tegen te werken. Je wordt gepakt hiervoor. Verdriet voor een institution, corporation. En this institution, corporation is zeer verdrietig over wat is gebeurd. Omdat een waterman is nou kom en recognize dat een ramman have hij verbruikt om iets te doen om some sort of a new store te krijgen. En now, deze waterman en deze weeskouwperson in een corporation institution is zeer verdrietig hierover. En ik zie dat het probleem voor een weeskouw, omdat deze weeskouw op waterman person, een waterman vrouw en een weeskouwvrouw samen met een tweeling is nou een heleboel problemen within a corporation institution, omdat mensen krijgen nou inzicht verdriet voor een corporation institution, omdat mensen recognize dat een weeskouw het betaalt een tweeling om some sort of a documentatie, informatie vanuit de corporation te krijgen. En de steerman is nou verdrietig over wat is gebeurd, omdat de steerman is nou een heleboel problemen krijgen. Een steerman recognize dat een weeskouwvrouw en een watermanvrouw is niet goed bezig. En die gebruikt hem om iets te doen dat was niet van boven water. En het heeft mee te maken met data en documentatie om te krijgen. Dus de rechter nou stond stevig op in zijn schoenen tegen een ramman. En sommige van jullie Kreeft, je boss is onder vuur. En jullie Kreeft, een weeskouw en je boss is in een heleboel problemen terechtgekomen. Omdat mensen hebben communicatie tussen jullie Kreeft en een weeskouwvrouw in een corporation institution. En daar die recognize dat een weeskouwvrouw was betaald om some sort of access of iemand in een corporation some sort of access te krijgen. En mensen nou recognize dat. So, een heleboel cycle is nou, het is een situatie waar heel veel van jullie Kreeft dat het collaboreren met een ramman om some sort of a new start te krijgen verdriet. Omdat door deze ramman, jullie Kreeft is nou belanden in heel veel rechtszaken of heel veel zakelijke dealings waar jullie Kreeft is nou, maak je zorgen omdat jullie Kreeft maar ten eerste heel veel geld kan terugbetalen. Ten derde mensen in authority is zeer verdrietig over hoe een ramman some sort of a new start kan krijgen door zijn corporation institution te verbruiken. En verdriet voor een steerman. Een steerman in een corporation is nou verdrietig omdat hij is gepakt en is nou verdrietig dat een weeskouw hem in een situatie gebracht. En problematische situatie, verdriet is hier in deze week en de rechter gaat echt keihard een ramman opgepakken samen met een weeskouw voor wat ze heeft gedaan. Dus some sort of a verdrietige nieuws komt voor jullie Kreeft. En jullie Kreeft, dat had some sort of a rechtszaak. Geen win voor deze rechtszaak. De mensen recognize dat jullie Kreeft hadden niet de waarheid gesproken. Dus geen win voor deze rechtszaak. Dus dames en heren, het is een week waar
verdriet voor Juli Kreeft dat het collaboreren met een steervrouw. Een steervrouw is nou in een heleboel problemen. Problematische situatie voor een maag. Heel veel van jullie dat is getrouwd. Heel veel chaos en probleem. Een tweeling gaat helpen. Omdat hier is een tweeling wordt ontslagen voor iets. Omdat steerperson recognize dat data en informatie dat de tweeling gedragen is niet van ze. En mensen gaan recognize dat de weeskal is degene dat geeft deze tweeling data en informatie. En door direct keihard aan de weeskal baas te pakken, zodra weet ze precies de speling van een tweeling. En hoe een tweeling geeft documentatie en informatie. Een weeskal geeft documentatie en informatie aan een tweeling in een corporation institution. En now mensen recognize dat deze data is niet voor deze persoon. Dus een heleboel dingen komt even uit. En geen succes bij de corporation institution. Kreeft mensen, omdat ze is nou achtergekomen dat jullie Kreeft had betaald om some soort van data en informatie te krijgen. Namaste, tot de volgende keer.